Het dorp Grauwie van de Moor werd heel in de besnijing van de komst van Sint-Pieter. Tal van ouders roen maar hebben in optocht naar de kade. Bijzonder weer dat Sint-Pieter voor het eerst ontvong werd door burgemeester Vert Kronen van de gemeente Ljouwert, dat Grauw nou ondervalt. Kronen vindt het zelfs ook wel speciaal. Het is toch een heel bijzonder fenomeen dat in heel Nederland alleen hier Sint-Pieter komt. En het lijkt natuurlijk veel op wat we in de rest van Nederland hebben met Sinterklaas, maar het is toch echt helemaal eigen aan Grauw. Ja. En dat moet altijd zo blijven. Maar Kronen kwam van de Moon net alleenig. Hij hier de burgemeester van de gemeente Ekmijn aan. Hier is nog wel eens een Sint-Pieter je het? Nee, maar het is wel leuk om hier wel van te horen. Ja. Ja. Apart hè, dat er niet een soort van Sinterklaas aankomt. Nou, het is niet echt apart, maar wel bijzonder. Dan is de boot van Sint-Pieter in ontocht. De kade stiet intussen vol met been. Sint-Pieter had geen last van de Huddewien. Hij neemt alle tijd om de wachtende been een hand te aan. Daarna maakt het Sint-Pieter nog een tocht door het dorp om uiteindelijk op het plein in het dorp uit te komen. Daar stiet burgemeester Kronen Sint-Pieter in het Friesk te wet. Sint-Pieter en Zwarte Piet, welkom in Grauw. Wij zijn blij dat jullie weer komen hier. Alle ben, maar ook alle grote mensen hebben uitgezonden naar deze dag. En ik ben blij dat alle mensen begrijpen wat ik bedoel.